Pascal de eerste, wat een eer dat je ziet. Met nog adjudanten en met de ganse Rood van Elf en de vorst erbij. Met een klein treuntje, want ja, volgend jaar staat er vast en zeker iemand anders. Maar hij kreeg polsbandjes voor de rest van zijn leven, dus dan is ze welkom. Wilt gij voor ons, hier in Venlo, de vastelovend van 2016 openen? Met een kort welkom. Absoluut, het is een grote eer om mee te mogen staan. Niet alleen om Stadsprins te zien, maar zeker ook om een van de schoonste dagen van het jaar de vastelovend officieel te openen. Ik wil samen met ook aftellen. En dat doen we niet van 3-0, maar van 11-0. Let op, toch alweer. 11.